Het lijkt erop dat er door de jaren heen niet veel voor Suriname is veranderd op sociaal-economisch gebied. Volgens Angelique Del Castillo, partijvoorzitter van DA91, is deze conclusie de rode draad van een publieke discussie van de politieke organisatie. Het event werd gisteren gehouden in het Lalaroek-gebouw. De titel van de discussie was: hoe gaan we sociaal-economische ontwikkeling realiseren in onze nieuwe republiek? Alsof we daadwerkelijk stilstaan. En wij zeggen altijd, het is een vicieuze cirkel van armoede en ellende die we moeten doorbreken. En hoe doe je dat? En vandaar dat we die vraag dus zo hebben geformuleerd. Ik denk dat het nog niet voldoende is. Er is veel meer diepte in het geheel. Het is een simpele vraag, lijkt het, maar het gooit eigenlijk een put open, weet je, van uitdagingen, van zaken waar we vrede mee moeten leren hebben, waar we ons mee moeten verenigen om als vertrekpunt te dienen om voort te gaan. En ik denk dat alle drie inleiders bouwstenen hebben aangereikt. Alle drie hebben ons gewezen op bepaalde aspecten. We hoorden het ook in de samenvatting nadien van onze wetenschappelijk bureau vertegenwoordiger. Hebben ze bouwstenen aangereikt die wij kunnen gebruiken nu om als samenleving in discussie te gaan. Del Castillo stelt dat de publieke discussie slechts een aanzet is voor de veranderingen die teweeggebracht moeten worden om een degelijke verandering op sociaal-economisch gebied te bewerkstelligen. DA91-secretaris Subhas Yao zegt dat de inzichten welke zijn gedeeld tijdens de discussie zeker moeten worden meegenomen door de overheid. Sociaal-economische ontwikkeling is niet het gevolg van de toevallige omstandigheden. Ik denk dat dat heel belangrijk is en het vervolg wat je hebt aangegeven is dat we moeten gaan naar die sectorale evenwichtige ontwikkeling. Dat is heel belangrijk. Technologie inzetten om ook dat die kracht van ontwikkeling ook bij te kunnen bieden. De private sector die zal worden ondersteund. Je hebt aangegeven dat die enorme investeringen, de verdiencapaciteit van de private sector enorm is geweest. En eigenlijk de steun is om dus ons land verder te ontwikkelen. Industrialisatie, dat is eigenlijk het standaardwoord. Het gaat niet alleen om het gebrek aan middelen, dat hebben we voldoende. Het gaat niet om het gebrek aan natuurlijke hulpbronnen, maar het gaat eigenlijk om de menselijke hulpbronnen die ingezet moeten worden op de juiste wijze. Jou merkt verder op dat Suriname moet afstappen van de plantage-economie-structuur die is overgenomen van Nederland in 1975. De secretaris zegt dat er een totale verandering moet komen op economisch gebied.